We zitten hier met 25 bussen. We proberen het de jonge jongens aan al je wat uit te lezen. En dan hoop ik dat die ons aan opvallen kennen. Dus du bent dan echt de bok? Ja, dan ben ik echt de bok, ja. Ja, en dan dat uitlezen van de jeugd, want er zit een heel nieuwe generatie. Beste kanalen hier, 24 bussen. Tot hoe laat gaan we hier terug? Tot een uur is 3, 4 en dan proberen we met z'n allen alles weer op te pakken. En dan hebben we even een live muziek hier. En dan sluiten we het hier mooi af, hoop ik. En ondertussen een natje en een droogje achter in de tenten? Ja, we hebben wat lekker warm eten en een lekker koud pilsje. Dus daar moeten we het wel maar redden kennen.